We organiseren de Europese kampioenschappen handboogschieten, staande web. En dat wil zeggen dat er 3 landen komen schieten: België, Nederland en Frankrijk. Nou, je wordt Europees kampioen individueel door een blokvogel te schieten. En er komen van elk land op de blokvogel 72 mensen die mogen daar naar schieten. 3 schoten mogen ze daar naar doen. En wie dat er hem afschiet, die gaat dan in een onderlinge kamp. En wie dat er dan het meeste hem schiet, die is Europees kampioen. Deelnemende landen zijn dus België, Nederland en Frankrijk. Daar is een speciale reden voor. Nou, de discipline die wij hier op de handboogschieten staande web doen, dat is alleen in die 3 landen. Ja. Dus eigenlijk zou je ook gelijk wereldkampioen kunnen worden? Ja, dat zou je eigenlijk wel kunnen zeggen, ja. Zo'n EK organiseren kost veel tijd. Maar toch wilde de handbooggilde Sint-Sebastiaan uit Aardenburg het graag voor een 7e keer doen. De schuttersport die wordt minder. De vraag kwam van de bond en we zijn erop ingestapt. Het is nu 7 jaar geleden hebben we het ook gedaan. En dat is heel goed meegevallen. Dus we hebben een goed draaiboek en dat is makkelijk. In totaal verwacht Gustav zo'n 1000 mensen op het terrein. En dat is een mix tussen deelnemers en publiek. En tussen die deelnemers kan zomaar eens lokaal succes zitten. Ja, zeker. We hebben 2 keizers die al de blokvogel meerdere malen geschoten hebben. En die hebben zeker prijs. We hebben goede schutters. We hebben een Michael de Vriend, een Angelo de Roze, die je zeker niet mag uitsluiten om die titel binnen te halen. Een keizer word je als je binnen de vereniging 3 keer achter elkaar koning bent geworden. En een koning word je dan weer door tijdens de jaarlijkse koningsschieting de koningsvogel af te schieten. In aanloop naar het EK kan er nog geoefend worden bij de club. En dat is niet alleen voor de toppers. Juli en augustus organiseren wij toeristenschietingen. Dat wil zeggen voor geïnteresseerden. Het zijn niet alleen toeristen, maar ook voor geïnteresseerden. Er komen groepjes van Aardenburg komen te schieten. Wij halen er leden uit, want als ze het leuk vinden, dan is het mooi. En dat is elke woensdag vanaf 6:15 in de maanden van juli en augustus. Maar wellicht dat er nog een talent tussen zit en straks op het Europees kampioenschap nog kan shinen. Of is dat net iets te kort dag? Nou, je weet het nooit.